Vandaag gaan we een nieuwe ventilator plaatsen op de armetij van Grom. Goeiedag mensen, leuk dat jullie weer kijken naar deze video. Vandaag ga ik de ventilator van mijn armetij van Grom vervangen. Zoals jullie al hadden gezien in mijn eerdere video's op vakantie had ik de armetij van Grom meegenomen. Had ik jullie laten zien dat de ventilator kapot was. Hiermee kwam ook gelijk een reactie in deze video dat ik gelijk een 25 mm ventilator moest bestellen bij de AliExpress. Die heb ik dus gelijk besteld en nou weer binnen. En dat valt zeker niet tegen van AliExpress, want ja, soms kan het wel iets langer duren. Nou, we zullen hem even openmaken en ja, even kijken hoe die eruit ziet, want het kabeltje, zoals je al ziet, is wel heel erg kort. Dus hier moeten we een oplossing voor vinden. Ik heb er al één, denk ik, maar even kijken ook of dit gaat werken. Nou, zullen we hem even openmaken. Het is gewoon een ventilator en 2 schroefjes, dus veel meer hoef ik jullie niet te laten zien. Oh, meer schroefjes. En zelfs een 3M plakketje, dubbelzijdig. En 4 schroefjes. Als je hem bestelt, dan staat er ook op voor de ESC. Maar zoals je hier ziet, ook ESC. Maar deze past ook prima, vermoed ik, op deze ventilator houden. Zoals je al gelijk ziet, de kabeltje is echt extreem kort. Terwijl deze al een heel stuk langer is. Even kijken hoe we dat gaan doen. Ik denk dat ik hem ga solderen. Dus deze oude eraf ga knippen. En dan weer aan deze vast solderen. Moet wel lukken, denk ik. Nou, dan zullen we eerst even de ventilator eruit halen. En hiervoor hoef je eigenlijk alleen maar 1 schroefje los te halen. En deze kabels van de ESC. Deze heb ik al best wel vaak eruit gehaald. Dus ik weet al precies hoe dit zit. Omdat hij elke keer los kwam. Ik heb trouwens de 2 mm nodig. Dan kunnen we de ventilator eruit halen. Plastic is gewoon goed. En dan zou deze eigenlijk zo in moeten vallen, denk ik. Kijk, dat is perfect. Nou, dit is de oude ventilator. Die is op deze punten afgebroken. Ja, het is gewoon plastic. Ja, deze nieuwe is helemaal van metaal. Dat gaat niet meer zomaar kapot, verwacht ik. En het probleem bij die oude ventilator was dat dit altijd elke keer gewoon bij elke klap gewoon loskwam. Dus dit kwam elke keer naar voren. Ja, wat dat nou het probleem van is, weet ik ook niet. Maar ja, op lange termijn vind ik elke keer wel wat zwakheden in deze auto. Ook al kan die best wel veel hebben, maar er zijn wel een paar dingetjes die eigenlijk vervangen moeten worden uiteindelijk. Nou, dan knip ik de kabel gewoon hier ergens af. Pak ik even een mesje om te splitten. Heel voorzichtig. Kun je heel voorzichtig met je hobbymesje het plastic eraf halen. Ik heb ook een speciale tang ervoor hoor, maar dit is zo dun. Daar heb je niet veel voor nodig. Nou, deze zijn gestript. Naar de andere nog. Ik pak ook gelijk wat krimpkousjes erbij. Zwart en rode. Of alleen zwart. Ja, alleen zwart is ook prima. Deze moet je straks voor het solderen wel eventjes van tevoren overheen zetten natuurlijk, want anders gaat het niet meer. Dat is echt een fout die iedereen kan overkomen. Dus dat is ook geen punt. Mij is het ook een keer overkomen. Ik weet niet of ik moet rekening moet houden plus en min. Doe ik wel. Dus deze doe ik dan wel eerst. Dan zetten we hem eroverheen. Oh. Dan zetten we het krimpkousje er alvast eroverheen. Kijk, de kabels plat duw. Zo. Draaien ze in elkaar. En dan zal ik even de soldeerbout pakken. En dan kunnen we solderen. Ik gebruik hiervoor de soldeerbout van de Lidl. En ik heb wel eens een keer de vraag gehad van waar kan ik die halen? Ja, voornamelijk dus dan via de website van de Lidl. Maar ik had gezien dat deze niet meer beschikbaar is. Dus deze kun je jammer genoeg niet meer halen. Alleen er is een ander model, ja, die is wat minder denk ik. Maar deze doet het echt wel prima. En waar ik ook later pas achter kwam is, je kan hem hier dus op 400 graden zetten. Maar je kan hier ook nog plussen, ga je naar de 450 graden. Ik gebruik ook altijd deze van Griffon. Deze kun je makkelijk bij de bouwmarkt kopen. En ook de soldeertipjes, die heb ik ook gelijk vervangen. Want die tipjes die erbij geleverd worden, ja, die zijn, ja, er is niet veel. Dus ik heb ook bij de bouwmarkt ook gewoon wat tipjes gekocht bij de Hornbach of zoiets. En die doen het gewoon veel beter.
Nou, dan kunnen we een beetje tin erop smeren. Het is niet zo'n dikke kabel, dus hier hebben we niet veel voor nodig. Goed de hitte erin brengen. Dan loopt hij gewoon lekker in de kabel. Zoals ik zeg, het is maar een dun kabeltje, dus deze zijn zo makkelijk gedaan. De temperatuur was wel heel erg hoog trouwens. 450 graden is misschien iets te veel voor deze dunne kabels. Maar 400 graden zou ook wel prima's moeten gaan. Nou even de krimpkous eroverheen schuiven. Dat is ook het nadeel van als je hem te warm maakt. Dan gaat de krimpkous natuurlijk ook al zijn werk doen. Nou, hij is er overheen. Kijken of het nog met de soldeerbout gaat. De föhn gaat sneller. Straks even met de föhn pakken. Dan doen we de andere kant. Draaien we ook weer in elkaar. Vergeet ik de dingen natuurlijk weer. Schuiven de krimpkous eroverheen. En draaien we hem in elkaar. Nou, hij is bijna 400 graden. Dus ik denk dat ik hem al kan doen. Kijk, hij gaat ook prima. 350 graden. Nou, die kan uit. Je kan het weer even afkoelen. Dan doen we deze weer plat. Dan de krimpkous erin. Dus weer een beetje gekrompen alweer. Toch een beetje te warm weer geworden. Dan snij ik hem een klein beetje in. Let dat je niet de kabel beschadigt. Nou, deze is klaar. Dan kunnen we hem erin zetten. Ik ben heel erg benieuwd wat hij gaat doen, want degene die deze tip heeft gegeven aan mij, die zegt echt, dit ding blaast echt veel beter. Dus ik ben heel benieuwd. Nou, mijn ingedrukte 3S die gaat er weer in. Doet het nog steeds trouwens. Nou, we zullen hem even testen. Ja, dat klinkt wel veel beter, ja. Die blaast echt wel heel hard. Maar als het nou nog warm wordt, dan weet ik het ook niet meer. Doe ook eventjes de bandjes wisselen. Voor bandjes die ik nog heb liggen. Met deze bandjes rijdt hij echt heel verschrikkelijk. Dus ik denk dat ze passen. Ik wil gewoon deze foambandjes, deze zijn wel gebruikt, deze even erop zetten. Ze zijn wel iets kleiner, maar dat rijdt hij misschien wel voor voorlopig eventjes beter. Nou jongens, dat ziet er eigenlijk ook wel gaaf uit met deze foambandjes. En waarom gaan we nou voor foambandjes? Nou, ik kreeg van Julian, die had het erover van waarom niet speedrunnen met de kleine autootje. Ja, waarom niet? Maar hoe krijg je hem sneller? Dat ben ik nog niet helemaal achter, want ik weet dat de gear ratio best wel lastig is om aan te passen. Maar dan moet ik hem gewoon een keertje uit elkaar halen en kijken wat ik ermee kan. Ik kan in ieder geval weer gelukkig mee rijden. Ik kon er al mee rijden, maar hij werd echt gloeiend heet. Dus zo'n ventilator is echt wel belangrijk. Vooral op 3S, dan kan je hem echt niet missen. En met deze ventilator, dan onmogelijk dat hij dan nog warm gaat worden. Want dit ding blaast echt wel zo hard. Dat is echt bizar. Dus voor €12,99 heb jij een nieuwe ventilator. Het enige is dat je hem wel moet solderen dan, omdat het kabeltje veel te kort is. Dus ben je een beetje handig, dan is het echt een oplossing. Jullie zagen hem misschien al staan, maar op het advies van Ronald, die op mijn vorige video had gereageerd. Ik gebruik altijd Muc-Off. Dus deze heb ik ook gelijk besteld. Dit is voor het schoonmaken van je RC-auto's. Schijnbaar gewoon inspuiten en daarna afspoelen na 5 minuten. Beetje drogen en hij is schoon. Dit ga ik testen. Ik heb hem zoals je ziet al getest op mijn XCT en mijn Max. Maar we gaan dit nog een keer samen testen. Ik en Ronald.
Dus eerst even de auto's flink vies maken. En daarna dit spul gebruiken. Kijken of dit echt zo fantastisch werkt. Ik ben ook bezig met een grappig project, jongens. Dat is deze. Deze ben ik aan het bouwen op de XRT. Ik heb hem al helemaal op maat gemaakt. En ik weet hoe ik hem nou vast ga maken. Misschien dat we hem nog gaan spuiten of zoiets. Maar het leek me wel vet om mee rond te rijden op het RC-event op 16 augustus. Nou jongens, de laatste tijd heb ik niet heel veel content. Maar dat heeft ook zijn redenen. Ik krijg een beetje een vierkant hoofd van het event. Maar ik ga weer zorgen voor wat meer content. Zoals je ziet heb ik alweer wat content weer voorbereid. En ben ik van plan om binnenkort weer wat te gaan rijden. Nou jongens, ik hoop dat ik jou in ieder geval heb geholpen om jouw Arrma Taycan Grom te fixen met een goedkope oplossing. En ja, mochten er nog andere problemen bij jullie zijn bij Arrma Taycan Grom. Ik heb mijn probleempjes al gefixt, die staan in mijn andere video's. Maar mocht jij ook iets hebben, laat mij hiervan weten. Nou, bedankt voor het kijken jongens. Tot de volgende video. En vergeet niet te abonneren, want er komen nog meer hele leuke video's en events en bash meetings natuurlijk. En crawler meetings natuurlijk ook van de winter. Tenminste, dat is het idee dan. Nou, bedankt voor het kijken jongens. Tot de volgende. Yes.